Goedemorgen. Goedemorgen. Voilà, en daar is de bus dus terug weg. Dus de bus connections, in en uitstappen met die OV-chipkaart. Het is enorm duur. Als je dat iedere dag doet, ben je gemakkelijk aan €300 per maand. Een abonnement kost ook €2600 per jaar, dus het zou toch wel dringend tijd zijn dat ze iets ondernemen om daar veranderingen in te brengen. Dus nu ben ik hier in Kloosterzande om het nodige te doen vandaag. Is hier ook de bushalte, 1 bus per uur. Dus ook voor de studenten, of als je naar je werk moet. Het komt redelijk duur uit. De afstanden zijn toch altijd van het ene dorp naar het andere dorp, laten we zeggen 5 à 10 kilometer. En daar is de connection. Voilà, dat was een korte reportage over de bus Connection die veel te duur is. Er is ook maar 1 per uur en het openbaar vervoer moet toch toegankelijk zijn voor iedereen. Voilà, nu ga ik hier verder op stap hier in Kloosterzande naar de activiteiten die ik vandaag zal doen.